Welkom bij de Meitids Zwalker, waarbij we in 6 afleveringen toch 6 Friese natuurgebieden zwalkje op zoek naar Meitids mirakels. Dat doen we Joet in deze eerste aflevering bij de IJsselmarkustdel. Daar is van alles te vinden, waaronder een blomke dat alleen in Friesland te vinden is, hele grote vogels in de vorm van zeeëren en pietjes, een heel soort pietjes. Dan gaan we eerst kijken op het grootste nest een beetje hier in de omgeving. Wat is Joost? Ja, ik zit hier te zien naar een zeeëren op het nest. We zijn hier bij Makkem het diep. En ja, hij draait nu maar de kop. Hij zit mooi weer op het nest plat. Toen ik kwam, waren ze met z'n tweeën en bovenop het nest. En toen koos eigenlijk heel mooi zien dat ze aan het voering waren. En dat hebben we hier nou net jongen, tenminste ik net. Dus ik weet eigenlijk hartstikke zeker dat er één jong, of misschien wel 2 binnen. Dus we hebben hier wel echt een Meitids mirakel bij het eind. Ja, dit is zeker weten van u een Meitids mirakel. En ik denk voor heel Friesland wel dat dit soort vogels nou jongen hebben. Wat een bijzonder plak lijkt het mij, want ik zie daar aan de orenkant zie ik daar een heel soort riegers. Ja. We hebben ze een supermarkt parkeerd. Ja, nou ja, dat klopt helemaal. Deze zeeëren die zit nou dit hier te breeden, eigenlijk midden in de eelregenkolonie. Hier zitten ik wieterriegers te breeden. En in totaal zijn 80 peer, normaal gesproken. Alleen nog ja, dit hier is de zeeëren erin delstrutsen en nou binnen de riegers al je wat in paniek. Ze weten eigenlijk niet meer wat ze matten, want ze zitten hier al jaren te breeden. En hun nesten, die broeken zich elke keer weer. Maar nou, de ene helft wol en de andere helft net, heb ik het idee. Germ, wat zegt hier op het IJsselmar? Achter u is de toer van Verwaarde en van Warkum. Die hele IJsselmar, die hele kust. Hoe kwetsbaar is het gebied eigenlijk in deze tijd van het jaar? Nou, die is heel kwetsbaar eigenlijk. Hè. We zitten midden in de breedtijd en ja, er zijn gewoon een geweldig soort vogels die momenteel gebruik maken van die IJsselmarkust. Net alleen om te breeden, maar ook voor hun trek naar het noorden, naar het oosten van Europa, omdat ze daar breeden. We hebben hier eens wat speciaals, jongen. Liedsliepen, pieken. Ja. Het telt ervan op hier. Ja, we krijgen hier nog op één stek, jonge lippen. En we hebben al een aantal filmt. Dus op zich gaat het hartstikke mooi. Het is ook echt typisch lippelaan, mooi keel, iepen. Dus perfect voor die vogels. En net alleen nog liepen, want alles zit hier zo'n beetje. We hebben op ziekewest naar Walten, die heb ik gevonden. Ja. Wat mij opvalt is dat er wel een heel soort onderscheid zit in kleuren. Hoe ken je dat? Waarom is dat? Ja, nou die wanzen, dat zijn bijzondere vogels. Die eigenlijk er net één gelijk. Er zijn bij die hebben hele donkere kragen. Er zijn bij die hebben witte kragen. Er zijn bij die hebben geen kragen. Die lijken weer op vrouwtjes. Dat zijn hele bijzondere vogels in de zin van, ik in de voortplanting. Dus ze zijn hier op trek. Jammer genoeg, brieren zie je net meer, kemphaan. Ja, een heel bijzonder vogeltje wat dat dan belangrijk. De eerste lockdowns wien maar correct een feit en de klachten kwamen al los. Het was te druk in de natuur, want die wie nog iepen. Nou, in Stefan de Vinger hield hij op het zere plak te lezen, likels waar je het nijs altijd doggen, hebben we nou even een goed voorbeeld zocht. Van hem die hem vol op een zoene wijze verhoudt met de natuur. En zijn hebben we gevonden in de vorm van een vogelteller en vogelfilmer. 51 jaar terug ben ik hier komen wonen. Bij een vrouw uit Friese Haagje. Ik kwam in dit hele mooie natuurgebied terecht. En door mijn betrokkenheid met de vogelwereld werd ik ook gelijk als het ware geïntroduceerd bij de plaatselijke bescherming. Dus ik heb vrij intensief werk daarmee. Ik inventariseer zeg maar de 12 maanden in het jaar. En ik kom hier dus bijna dagelijks, ook een aantal keren in de week, in de hut. Vroeger maakte hij een takkenhut met gezamenlijke jeugd. En dit is dan individueel voor gebruik. En door de jaren heen is het wel zodanig ontwikkeld tot het helemaal naar je zin is. Het is 80 bij 80 centimeter in breedte en diepte en 1,20 meter hoog. En daar doe ik het liever mee dan een ruime hut voor 2 personen. Vanaf 1969 ben ik hier al met inventarisatie bezig.
Dus dat geef je dan ook natuurlijk naar de natuurorganisatie wat meer speling, hè, om het gebied te betreden. Dus ik heb wel een vergunning om het hele jaar hier aanwezig te zijn. Ja, een mooie bijkomstigheid is natuurlijk ook het filmen en fotograferen. En dat wil je dus ook delen door het op YouTube te zetten. En ik heb wat dat er gaat ook wel de nodige belangstelling ervoor. Dus ik doe het niet voor niks. Met vele abonnementen. En sommige films die zijn al 80.000 keer bekeken. Dus dan krijg je dat niet in een zaaltje wat je vroeger had. Hè, voor een of andere vereniging dat je daar film voor moest draaien. Dus het is veel breder. Germ, daarachter is in die dik sfeer, daar zien we een eindje, maar een opvallende rode kop. Wat wie dat? Ja, dat is een reetkop eind op zijn Friesk. En in het Nederlands is dat de krooneend. En dat is een eind, best wel zeldzaam eindje wat we net vol in Nederland joggen. Maar hier langs de Friese Isomarkust toch regelmatig. Ik zal hier eens even zien of we de bijzondere planten van de bocht van Molkwarfine kennen. Nog een stekje. Hebbes. Zus zal staan. Ik zeg... Mooie peersen, roze bloemkes, hier komen ze al. Je zus zal staan. De meeste zijn mooi peers en roze. Ja, en dan ben ik een peer die ben helemaal wit. Hè? Oh ja, dat zijn albino's. Ja, ik ben een soort van albino's, ja. Maar ja, ze staan hier een 250, 300 ongeveer, denk ik. Nou ja, dit is een natuurlijke groeiplek in Friesland, dus daar ben we hartstikke zuinig op. Ja, ik ben echt van die klokjes. Hè. En komen die insecten, die moeten er echt werk van maken om erin te komen. Ja, Germ, ik zie je wat geels. Het zijn 2 hinsterblommen die in Sompetuus jaren. Maar de ene is echt Fries en de andere wat minder. Hoe zit dat? Ja, nou hier hebben we een heel bijzonder geval. We hebben inderdaad, dit is de moeraspaardenbloem op zijn Hollands. En je kent aan deze had dat een rede stielen. En deze had dat eens net. En een oorverschil is dat deze had die groene bladjes. Hè, die zitten hier onder de blom. Die gaan al hier wat naar onderen toe. En bij deze staan ze nog omheen. En dan lijkt het wel dat dit een jong blomke is. Maar bij die Taraxacum friesicum, dus de Frieske hiensteblom, ja, bij bloeiende planten bloeit dit omheen staan. En dat is een groot verschil. En waarom groeit ze ook hier? En net bij mij in de achtertuin. Nou, het is zo dat hier de groenwetterstand is hier ogrieselijk heeg, maar die bloeit ik heeg. Vooral in de zomer als het droog wordt, dan we zitten hier dicht bij het Isomar, bloeit deze groen eigenlijk altijd vochtig. En dat is hartstikke wichtig voor deze bloemen en planten om hier te groeien. En als je binnen dieks bent, dan zie je ook dat het peil naar beneden gaat vaak. En dat het ontwetterd wordt. En dat gebeurt hier net. Hier stroomt het soms zelfs in de zomer. En dat maakt het heel bijzonder. Als ik omheen kom, dan ben ik even mijn knibbels een beetje wierd. Ja, mijn knibbel, die wordt wierd. Dat is juist hier. Je kan vanzelf de hele Sediek eigenlijk wel belangs rennen. Dat is vrij tagonkelijk. Als je de hoen maar aan het trieën houden. Maar verder als je op een fiets of met de auto bent, dan ben je er op een heel verskaat soort plakken, zeg maar, uitzichtpunten over de Sediek heen of langs de Isomarkust. We staan hier nu in de bocht van Molkwart. Daar hebben we een prachtig uitzichtspunt. Maar ik in Piaan, de Makkemer Zuidwaard is prachtig te beleven. Daar kun je een kuier maatje. En zo van zeg maar Laaksem naar Meuns. Dat is een prachtige route. Daar kun je over de Sediek heen rijden. En van Meuns richting Oudemadem ga je het Meunzerklif. Dus ik een heel mooi punt om even een bakje koffie te drinken. Ja, zo zijn er verschillende plakken eigenlijk langs die hele Friese Isomarkust. Achter Oudemadem is het Sediekkiekje. Daar kun je echt heel mooi over de Sediek zien, over de steile bank richting eigenlijk de Flevopolder. Dus ja, als je wollen bent er een heel soort plakken te vinden, weet je langs die Friese Isomarkust de boel bezien kennen. Er zit meerdere labelwerken, verdomd. Die konden wel nesten hebben.
hebben we daar een breedkolonie te pakken. Nou, dat zou toch wel grappig zijn. Ja. Ja, maar het past op mezelf wel natuurlijk. Het is Nou, als ik je zo vertellen, dan zit ik een lepelbekken te brieden. Nou, nee. ook het zien. Dit is nice.